Werknemers van de ING in Ljouwert hebben vanmorgen een schofke het werk deadline. De flexwerkers protesteren daarmee in de beëindiging van hun contracten, wiels tegelijk nieuwe medewerkers opleiden worden voor hetzelfde werk. Onder de actie door dan 24 meesken mei. De vakbonden stiepje de werkonderbreking. Op Aarschot bij Frieske Pjel is vannacht een 54-jarige autobestuurder uit Kolm om het leven kwam. 2 auto's botsten op elkaar, maar daar naast de sneldiek. De orenbestuurder, een 46-jarige dragster, bezocht uit de naaien. De politie heeft hem aangehouden. Uit onderzoek die blikken dat de man te volle dronken hier. Cornelis Terpstra houdt op met keertsen. Hij kan net om een concurrerende keertswand komen. Dat heeft het juist toen besletten. Terpstra wil maar een eigen makke wand keertsen, maar kreeg daarvoor geen toestemming van het keertsbond KNKB. Een kwart pleit daarover verleerder. Zijn patroon wat nou op zoek naar een vervanger. Voor Harkemasse Boys geen finale om de landelijke amateurbeker. HSV Hoek won justerjoen in Zeeland met 2-1. Voor rest kwam de thuisploeg op voorsprong. In de tweede helft scoorden de Harkieten de liekmaker. Een handsbal van een Zeeuwse speler liet net aan een penalty. En zijn eindtekende Hoek voor de overwinning. Jong is nog zinnen. Vannacht is het helder, het wordt 1 graden en de wind jouwt hem del. Morgen een warme simmerdag, 21 graden en de eerste wind is dan matig en vrij krachtig.